hier bij me staan Huub Buijs. En Huub, er is hier van alles aan de hand. Vertel het eens. Ja, met WK veldrijden, hè, dat het dan in januari plaatsvindt. Van de zomer hebben wij dus hier met de Welder eigenlijk, en dat georganiseerd wordt door de Schoos aan Bruikbent. En we gaan met paraplu's hangen. Nou, ik denk dat iedereen daar content van was. De mensen vonden het spijtig dat het eraf gingen. Dus dan met de wielercomité hebben we ons toen benaderd. Misschien zou het aan jullie zijn om toch een beetje dat WK-gebeuren erin te willen hangen met van die banen en alles. Ja, oké, dan hebben we gezegd, we willen het doen. Dus daar zijn we nog mee bezig. Het is volgens mij een hele karwei, want ik zie dus een hele kraan waar je nodig hebt om te doen. Gaat het een beetje? Ja, het is koud, maar het is vrij koud. Dus het is niet zo erg. Verkeerde periode uitgekozen, maar... Eigenlijk wel, dan kunnen ze beter in de zomer doen, maar ja, het is gewoon, we zijn met een paar maanden en dan gewoon lekker. En tot wanneer blijven deze hangen? Die blijven hangen tot na het WK. Want dan moeten ze eraf, want dan komt de carnavalsstoet en dan kan de carnavalsstoet weer niet voorbij. Dus dan zitten we daar weer mee, dus dan moet er alles weer af. En hopelijk komt de zomer weer terug. We zijn met plannen weer bezig om er iets van te maken. Dus, En of het dan paraplu's zijn, dat zien we dan wel tegen die tijd. Wat het is, dat is nog top secret. Zoals wij dat zeggen. Maar dan komt wel iets goed. Dan komt iets leuks voor in. Dan komt iets in ieder geval weer iets leuks aan. Nou, hartstikke bedankt. Oké.